Contrabent live bij Mike's live biljartstudio Alkmaar. Mijn vader Henk die gaat 50 carambol spelen, libre. Hij gaat zijn best even doen en ik ga hem tellen met biljartcomputer.nl met de handafstandsbediening. Het scorebord kunt u gewoon voor. Ik tel gewoon door. Hij mag gewoon doorgaan als hij bij de 50 is. Dat is dan zijn laatste beurt. Dus geniet van dit spel. Veel plezier. Eén. Eerste beurt, één. Hij speelt met de witte bal. Hij probeert zo in zo'n min mogelijk beurten 50 punten te spelen. Twee. Drie. Tweede beurt. Vier. Vijf. En zes. Zeven. Acht. Mooie bal. Derde beurt. Vierde beurt. Negen.
10. Elf. Twaalf. Dertien. Veertien. Vijftien. Vijfde beurt. Zesde beurt. Zestien. Zeventien. Achttien. Zevende beurt. Negentien. Twintig.
Achtste beurt. Negende beurt. Tiende beurt. Eenentwintig. Tweeëntwintig. Of de beurt. Twaalf de beurt. Drieëntwintig. Vierentwintig. Vijfentwintig. Mooi. Zesentwintig. Zevenentwintig. Dertiende beurt. Achtentwintig. Negenentwintig. Veertiende beurt.
Mooi. 30. Vijftiende beurt. Jammer. Super dun. 16e beurt. Zeventiende beurt. Achttiende beurt. Eenendertig. Tweeëndertig. Negentiende beurt. Drieëndertig. Vierendertig. Twintigste beurt. Eenentwintigste beurt. Oh ja. Het gaat niet slecht. Best raar hoor. 35.
22e beurt. Zesendertig. Zevenendertig. Achtendertig. Negenendertig. Oh, 23e beurt. 40. 41. 42. 24e beurt. 25e beurt. 43. 44. 45. En nog 5. 46 en nog 4. Mooi. 47 en nog 3. 26e beurt en nog 3. Ja, mooi. 48.
49 en nog 1. Vijftig. Ja, gaat goed. Je mag serie afmaken, hè? 50 heb je. Ja, 51. Oh ja, goed gespeeld, hoor. Tweeënvijftig. Drieënvijftig. Ja, mooi. Vierënvijftig. Jammer. Nou, toch nog 2 gemiddeld gehaald, pa. Echt waar? 27 beurten. Ja, 2. En mooie ballen gemaakt toch wel. Hoop ook wel wat missers voor jou doen, maar... Missers, hè? Ik heb wel genoten, hoor. Maar goed, volgende keer beter. Volgende keer ga je het weer proberen. Ja. Dan ga ik hem weer uitzenden. Hij heeft nu best wel wat ruime ballen allemaal gemaakt. En af en toe een beetje wat slordigheid, maar... Ziet dat hij sterk is overboond. Trekstoot, piqué kan wat beter, maar het is toch wel weer een leuke pot. Veel plezier bij het kijken van de video. Mike's Live Biljart Studio Alkmaar. Zo ga ik af en toe wat wedstrijdjes op deze manier tellen. Het is goed voor de spelers. Ze kunnen gewoon goed voelen waar hun karambol zitten, die ze op de club moeten maken. Je leert ook achter elkaar doorspelen. Beetje ja, wat karambols maken is. En als je een serie wil maken, dan heb je dat natuurlijk ook. Dat je gewoon continu geconcentreerd en de serie moet blijven spelen. Om een vlotte partij te spelen. Dus ze komen in ieder geval tot het aantal karambols van hun gemiddelde. En de ene keer gaat dat wat beter dan de andere keer. En proberen zo met wat aanwijzingen en wat beelden die we gemaakt hebben, proberen we wat leuke dingen eruit te halen waar de verbeteringen kunnen plaatsvinden. Dus het is gewoon leuk om de video's te maken van alle spelers die dus op een club spelen en die een x-aantal karambols maken. Dus ik zou zeggen, als u de uitdaging aan wil gaan, neem contact op en dan gaan we kijken waar u staat als ik u tel. En dan kunt u mooi terugkijken wat het resultaat is. Dus, en het geeft ook een beetje spirit en een beetje houvast van om het wat te verbeteren of om gewoon even te kijken hoe het spel zich ontwikkelt. Nou, veel plezier bij het kijken van de video en tot de volgende keer. Ja, mooi gemiddeld hoor, 2.